Nou, welkom allemaal bij deze presentatie over het fokkerijonderzoek, wat met name het doel heeft het behoud van het Friese paard. Het houdt eigenlijk kort in de selectie tegen erfelijke gebreken die in het Friese paard aanwezig zijn, met behoud van genetische diversiteit. Ik zal onszelf eerst even kort voorstellen wie wij zijn. Dan zal ik ingaan op de aanleiding van het onderzoek en daarna zal ik ingaan op de inhoud. Nou, wie zijn wij? Ik ben Marije. Ik heb de bachelor en master in dierwetenschappen aan Wageningen Universiteit afgerond. En ben sinds 1 augustus werkzaam als onderzoeker bij Wageningen. En ik zal me dan ook voornamelijk focussen op dit fokkerijonderzoek, wat in totaal 4 jaar zal duren. Hierin word ik begeleid door 3 verschillende begeleiders van Wageningen. Dat is Bart Ducro, die zit ook daar. Die zal straks ook wat vragen voor jullie beantwoorden. Die is gespecialiseerd in de paardenfokkerij en de populatiegenetica. Daarnaast zijn Harmen Doekes en Martijn Derks van Wageningen ook betrokken bij dit onderzoek. Die zijn hier vanavond niet aanwezig. Maar Harmen Doekes is gespecialiseerd in het inteeltmanagement en Martijn Derks gespecialiseerd in de genomica. Dus eigenlijk alles wat DNA en hoe dat af te lezen. En daarmee willen wij dus al die kennis combineren om dit fokkerijonderzoek tot een succes te maken. Naast dat ik in Wageningen aan de gang ben, heb ik ook een passie voor de Friese paardenfokkerij. Ik heb zelf op dit moment 1 Friese fokmerrie samen met mijn vader. En daar heb ik naast jullie ook belang bij het behoud van het Friese paard. Nou, dit onderzoek is een samenwerking met KFPS natuurlijk. En ook het Dr. van Haringen laboratorium is hierbij betrokken. Dat is ook bekend als VHL Genetics. Misschien kennen de meeste van jullie dit wel. Die doen de afstammingscontrole voor de Friese paarden en ook de DNA-testen. Dus zij identificeren de dragers van het waterhoofd en dwergen. En daarnaast voeren ze ook genotyperingen uit van paarden, maar ook van koeien en varkens. En over die genotyperingen zal ik later in de presentatie wat nader toelichten. Nou, eerst de aanleiding van het onderzoek. Zoals de meesten van jullie denk ik al weten, het Friese paard dat kampt met inteelt en een lage genetische diversiteit. Hoe is dat ontstaan? De Friese paardenpopulatie is door verschillende genetische flessenhalsen heen geweest. Zoals je hier kan zien, de bottlenecks om het zo maar te noemen. Wat houdt dat precies in? Dat is eigenlijk een hele sterke daling van de populatie en daarna weer een toename. Dat eigenlijk heel veel diversiteit van de genen verloren is gegaan. Zoals in de 20e eeuw waren er nog maar 500 fokmerries en 3 stamboekhengsten over. En de huidige populatie bestaat uit 800 fokmerries en 100 stamboekhengsten. Dus dan kunt u nagaan dat als er zo weinig paarden nog overbleven, die dus de huidige populatie hebben voortgemaakt, dat eigenlijk al de paarden van de huidige populatie een deel van hetzelfde DNA bevatten als die 500 fokmerries en 3 stamboekhengsten. Daarnaast is het KFPS voor meerdere decennia een gesloten populatie. Dat houdt in dat er geen invloed van rassen buiten het Friese paard in mogen komen. En ook is er lage genetische diversiteit ontstaan door vroeger intensief gebruik van een beperkt aantal populaire hengsten. Maar ook nu nog steeds, op dit moment wordt er een beperkt aantal populaire hengsten gebruikt, waardoor er lage genetische diversiteit is. Wat is nu bekend? Hier een grafiek over de inteelttoename. Dat is de gemiddelde toename in inteeltniveau per generatie. En per generatie hebben wij een tijdsinterval van 10 jaar genomen. De richtlijnen van het FAO zijn eigenlijk dat je een inteelttoename per generatie lager dan 1% hebt. Als je bijvoorbeeld hoger dan 1% hebt, dan zit je eigenlijk in een gevaarlijke zone. Wat betekent dat? Dat de kans op erfelijke gebreken door een hoge inteelttoename zeer aanwezig is. Dat is dus gevaarlijk voor het voortbestaan van een populatie. 0,5 tot 1% betekent een hoge kans op erfelijke gebreken. En 0,25 tot 0,5%, je wil eigenlijk lager dan 0,5% inteelttoename per generatie. Zoals we hier kunnen zien is heel veel generaties lang was het inteelttoename hoger dan die 1% in rood weergegeven. En dat was ook de tijd dat dus die Friese paardenpopulatie met een hele kleine populatie te maken had. En die dus daarna weer sterk in grootte is toegenomen. Zoals we nu zien, zitten we de laatste 20 jaar
lager dan 1%, maar nog steeds tussen die 0,5 en 1%, dus nog steeds een hoge inteeltoename. Dus de kans op erfelijke gebreken is in de jaren gereduceerd, maar nog steeds sterk aanwezig. En ook met het feit dat er nog steeds gebruik wordt gemaakt van een beperkt aantal populaire hengsten, verwachten wij niet dat die inteeltoename heel snel zal dalen. En dit is gebaseerd op de stamboominformatie, wat door het KVPS eigenlijk door de jaren heen heel goed is vastgelegd. Dus daar we goed overzicht van hebben. Wat is inteelt nu precies? Inteelt is het paren van verwante dieren. Dat houdt in dat die minimaal dezelfde voorouder hebben en delen deels hetzelfde DNA. Zoals je hier kan zien, dit zijn beide ouders, neem dit de merrie en dit de hengst. En dit is voor 1 gen weergegeven. En eigenlijk heeft 1 gen 2 allelen. En, ja. 1 gen die heeft 2 allelen. En elke ouder geeft 1 allel door aan een nakomeling. En dat gebeurt dus op een random proces. Stel die ouders zijn verwant aan elkaar. Dus die delen minimaal 1 dezelfde voorouder en x generaties terug. Dan kan het dus zijn dat voor een bepaald gen de vader en de moeder dezelfde DNA delen, hier in rood weergegeven. Als die ouders dus 1 allel van een gen doorgeven, dus de merrie geeft 1 allel door en de vader geeft 1 allel door, kan het dus zijn dat je 2 verschillende allelen hebt, zoals hier weergegeven. Maar het kan dus ook zo zijn dat zowel de vader als de moeder hetzelfde DNA doorgeeft, hier in rood weergegeven. En dan bevat de nakomeling hetzelfde DNA van zowel de vader als de moeder voor een bepaald gen. En dit wordt homozygoot genoemd. En doordat het hetzelfde DNA is, is er dus ook minder genetische diversiteit in die nakomeling aanwezig. Daarnaast heeft iedereen, de mens, de dieren, dus ook het Friese paard, heeft fouten in het DNA zitten. Dat is ongeveer 3% van de genen. En die foutjes worden dus ook doorgegeven aan de nakomelingen. En meestal is dat niet een heel erg probleem. Want als de ouders niet verwant zijn, dan is de kans op dezelfde fouten heel klein. Omdat elk dier heeft fouten op verschillende delen van het DNA zitten. Maar stel nou dat die ouders verwant aan elkaar zijn, dan delen zij dus hetzelfde DNA. En kan het dus voorkomen dat zij diezelfde foutjes delen. Zoals hier weergegeven, als deze 2 dieren zijn verwant aan elkaar. En laten we zeggen dat het kleine A-allel, zoals hier voor 1 gen weergegeven, dus 2 allelen, dat het kleine A-allel schadelijk is. En die zowel de vader als de moeder bevatten, omdat ze dus verwant aan elkaar zijn. Kan het dus voorkomen dat de nakomeling weer hetzelfde DNA krijgt. En als dat dus foutjes zijn, is er dus risico op het optreden van erfelijke gebreken. Nou, inteelt leidt dus tot expressie van erfelijke gebreken, maar ook tot inteeltdepressie. Dit kan bijvoorbeeld waargenomen worden door verminderde vruchtbaarheid, verminderde duurzaamheid, maar ook een lagere levensverwachting. En dus inteelt leidt ook tot meer homozygote dieren in de populatie en dus lagere genetische diversiteit daardoor. En dit beperkt de genetische vooruitgang in de populatie, omdat je simpelweg minder diversiteit in genen over hebt om een voortgang te boeken. Nou, helaas zijn we in het Friese paard ook bekend met erfelijke gebreken in de populatie. Ik denk dat de meesten van jullie ze wel kennen, dwergfactor en waterhoofd. Maar ook dystichiasis is een probleem bij Friese paarden, dat is iets minder bekend. Maar daar groeien haren op de ooglidrand van het paard en daardoor kan het hoornvlies beschadigen. Wat we weten van deze 3 erfelijke gebreken is dat ze dus monogeen recessief zijn. Dat houdt in dat ze dus op 1 gen liggen en pas tot expressie komen als ze dus beide schadelijke allelen van zowel de vader als de moeder hebben overgeërfd. Zoals we hier kunnen zien, als de hengst drager is, dus 1 schadelijk allel heeft met een mutatie en 1 gezond allel en de merrie hetzelfde, dan kan het dus voorkomen dat een nakomeling zowel het gezonde allel van de merrie als van de hengst overerft, dus gewoon gezond is. Het kan ook voorkomen dat hij een schadelijk allel van de hengst of van de merrie overerft en een gezond allel van het andere dier. Dan zal hij dus drager zijn en omdat het dan monogeen recessief is, zal dus het waterhoofd of dwergfactor niet tot uiting komen in die paarden, maar die paarden kunnen alleen het gen doorgeven aan hun nakomeling. Alleen het probleem ontstaat als zowel het mutante allel van de hengst als van de merrie wordt overgeërfd, dan ontstaat het erfelijke gebrek, omdat het homozygoot recessief is voor die afwijking.
Ja, binnen het KFPS is hier wat aan gedaan. Er zijn DNA-testen zijn hiervoor ontwikkeld. En daardoor wordt dus elke stermerrie en elke merrie die een nakomeling heeft, en ook dus alle hengsten worden getest op dwergfactor en waterhoofd. En daardoor kunnen dus die risicoparingen van drager en drager voorkomen worden. Waardoor als je die risicoparingen niet maakt, dat er ook geen erfelijk gebrek ontstaat van waterhoofd en dwergen. Maar daardoor zijn we er nog niet, want de laatste jaren komen er steeds meer inteeltproblemen aan licht. Zoals de meest bekende zijn denk ik de slokdarmverwijding en de aortaruptuur. De slokdarmverwijding, dat is eigenlijk een verwijde slokdarm, die is wijder en slapper en daardoor kunnen dus voedselresten minder goed naar de maag worden geleegd. En bij aortaruptuur scheurt de aorta. Deze problemen komen dus ook bijvoorbeeld voor in andere paardenrassen. Het is ook een probleem dat soms voorkomt bij de mens. Maar wat bij de Friese opvalt, is dat het steeds op hetzelfde plek voorkomt. De slokdarmverwijding komt steeds op het einde ergens van de slokdarm voor. En aortaruptuur komt ook steeds hier in die scheur. Ja, komt ook steeds hier voor. En daardoor, omdat het steeds op hetzelfde plek voorkomt, werd er dus gedacht dat dit ook een genetische aanleg heeft. Helaas is de genetische achtergrond ervan nog niet bekend. Omdat zoals bij dwergfactor en waterhoofd, als het veulen geboren wordt, dan kun je gelijk zien, oh dat is een waterhoofdveulen of een dwergveulen. Maar bij slokdarmverwijding en aortaruptuur kun je dat niet zien van buitenaf. Plus dat die afwijking ook pas op latere leeftijd kan ontstaan. Daarnaast is er ook nog sprake van maagruptuur, dat is een scheur van de maag. En er wordt dus vermoed dat het Friese paard minder vruchtbaar is. Maar wat precies genetisch daarmee bekend is, dat is nog niet onderzocht. En misschien zijn er dan meer afwijkingen, wat wij op dit moment nog niet weten. Maar omdat er inteelt is in de Friese paardenpopulatie, kan dat zomaar zo zijn. Wat wordt er nu gedaan? Misschien hebben jullie het al gehoord, maar er is een onderzoek bezig met de Universiteit van Kentucky en Fenway Foundation in samenwerking met Wageningen en KFPS. Dat is niet het onderzoek wat wij focussen, maar het is al aan de gang. Die gaan eigenlijk de genetische achtergrond van slokdarmverwijding onderzoeken. En wat zij nu denken is dat het monogeen recessief is, maar dit is een vermoeden, dit is nog niet bewezen, maar dat de slokdarmverwijding ook op één gen zal liggen en dus alleen tot uiting komt als het zowel het schadelijk allel van de vader als van de moeder overerft. Maar ook dat het incompleet penetrant is. En dat betekent dat als het dier zowel het schadelijk allel van de vader als de moeder heeft, dus de mutatie, dat het niet altijd tot uiting komt. Dus dat er ook paarden zijn die gewoon geen slokdarmverwijding hebben, die gewoon geen symptomen hebben, maar wel de mutatie hebben. Dus waarvan je wel zou denken dat die het zou hebben. Ze weten ook nog niet precies hoe dit precies in elkaar zit. Misschien is het voer gerelateerd. Hangt het af van het voer wat de paarden krijgen. Maar het kan ook best zijn dat het paard nog op latere leeftijd die slokdarmverwijding wel krijgt. En het vermoeden is, dit is een hele ruwe aanname, dus nog niet zeker, dat 50% van de Friese paarden drager is van dit gen. Het is een ruwe aanname en dit weten we nog niet zeker, maar stel dit zou zo zijn, dan zou er echt wel wat moeten gebeuren. Dan komen we tot de doelstelling van ons onderzoek. We weten dus dat er erfelijke gebreken zijn, maar hoe gaan we nu hier precies mee om? Nou, wat wij eigenlijk willen doen is een genetisch managementplan opstellen. Dat is eigenlijk selectie tegen alle erfelijke gebreken die er zijn in de populatie. En het voorkomen van ontstaan van nieuwe gebreken. Want zoals ik al net eerder had laten zien, er is nog steeds een eigenlijk te hoge inteeltoename. Dus nog steeds kans dat er nieuwe erfelijke gebreken kunnen ontstaan. Daarnaast willen we de genetische diversiteit behouden, want dat is dus eigenlijk de mate waarmee we genetische vooruitgang kunnen boeken in de populatie. En natuurlijk staat de gezondheid van het Friese paard voorop. Dit willen we eigenlijk tegelijkertijd doen en dat is best lastig. Dus daarvoor moeten we eerst de huidige situatie in kaart brengen en wat bespeelt er nu precies en wat voor frequenties zijn er precies aan de gang. Daarnaast gaan we ons afvragen, is dan een zuiver ras nog haalbaar? Dit is zeker ons doel, om het Friese paard te laten behouden. Maar we moeten ook kijken, wat zou uitkruisen kunnen bijdragen? Zou dat ook echt iets kunnen bijdragen? Is dat een optie of niet? Maar hiervoor moeten we eerst dus de huidige situatie in kaart brengen, wat er over is en wat er nog te doen is.
Dus hier komen we bij het inhoud van het onderzoek. Het onderzoek is eigenlijk opgedeeld in 4 delen. Ik zal straks specifiek wat meer per deel uitleggen. Maar het eerste deel is eigenlijk de huidige genetische diversiteit bepalen. Daarnaast willen we een ras-specifiek referentiegenoom ontwikkelen, specifiek voor het Friese paard. We willen het detecteren van verborgen letale mutaties. En ook willen we de huidige status van bekende en dus de verborgen letale mutaties in kaart brengen. Dus wat zijn de frequenties en zijn die mutaties ook gelinkt aan elkaar? Als we al die informatie bij elkaar hebben, dan kunnen we dus zo'n genetisch managementplan opstellen. En daarbij selecteren tegen alle erfelijke gebreken die er zijn, het ontstaan van nieuwe gebreken en met behoud van genetische diversiteit. Ik zal nu even kort toelichten per onderdeel wat we precies gaan doen en hoe. Eerst willen we dus de huidige genetische diversiteit bepalen op DNA-niveau. Daarbij gaan we ons afvragen, is er voldoende genetische diversiteit in het ras om alle problemen op te lossen? Dus simpelweg om alle erfelijke gebreken op te lossen in de populatie. Dit gaan we doen door te kijken hoeveel procent van het DNA homozygoot is. Dus hetzelfde DNA van de vader en de moeder. En daarnaast willen we ook de inteeltstatus berekenen op basis van het DNA. Ik had zo net al laten zien, die grafiek die was gebaseerd op stamboominformatie. En nu willen we eigenlijk ook de inteeltstatus berekenen op basis van het DNA. En dat geeft eigenlijk een accurate beeld. Want stel je paart een broer en een dochter met elkaar, krijg je altijd hetzelfde percentage inteelt. Maar als je dat berekent op basis van het DNA, dan zitten er dus verschillen en kun je echt specifiek zien welk deel van het DNA is ingeteeld. Dus welk deel is homozygoot en welk deel niet. En daarnaast willen we kijken, hoe is de genetische diversiteit verdeeld in het ras? Zit er bijvoorbeeld verschil in fokdoel? Zijn er bijvoorbeeld paarden die geselecteerd zijn op exterieur? Zit er daar bijvoorbeeld andere diversiteit in genen in dan paarden die zijn geselecteerd voor de sport? En hoe gaan we daarmee om? Hoe gaan we dat meten? Dan zal ik even kort toelichten hoe het genoom van het paard is opgebouwd. Het paard bestaat uit 64 chromosomen, dat is dit chromosoom. En op die chromosomen liggen allemaal genen. In totaal liggen daar 20.000 genen op. De meeste functies van genen weten we, maar lang niet alle functies van de genen zijn bekend. En eigenlijk bestaat het hele chromosoom en die genen bestaan uit 3 miljard basenparen. Dat zijn de A, C, T en G'tjes die jullie hier zien. En die basenparen zijn de bouwstenen van het DNA. En wat is nu de genetische variatie tussen dieren en in dieren? Dat is eigenlijk de variatie in deze basenpaarpatronen. Om nu 3 miljard basenparen te gaan meten, om de variatie te meten, dat zou een beetje te veel zijn en dat hoeft ook niet. Want hier zijn speciale merkers voor ontwikkeld. Dat zijn eigenlijk single nucleotide polymorphisms. Zoals je hier ziet, dat zijn eigenlijk variatie in 1 basenpaar. En die geven eigenlijk de samenvatting van de omliggende variatie weer. Als bijvoorbeeld deze snip, dus dit basenpaar verschilt, wordt ook verwacht dat de rest van de omliggende basenparen verschillen. Omdat niet 1 basenpaar wordt overgeërfd, maar een heel segment van basenparen wordt tegelijk overgeërfd. En die snips die kunnen we dus aflezen met bepaalde vlaggetjes op het genoom. En dan kunnen we aflezen van oké, waar zit die variatie in welk dier? Daar zijn bepaalde SNP-chips voor ontwikkeld. En wij willen de Illumina B-chip 80K gebruiken. Wat betekent dat? Die 80K betekent eigenlijk dus dat er 80.000 verschillende SNP's, oftewel merkers, over het genoom van het paard worden afgelezen die dus de variatie weergeven. En zo kan dat dus eruit zien. Bijvoorbeeld individueel 1 heeft voor deze basenpaar is dus homozygoot voor G. Individueel 2 is heterozygoot, want het heeft een A'tje en een G'tje. Individueel 3 is homozygoot voor A. En individueel 4 is heterozygoot voor die G en voor die A. Dit kan worden gedaan door VHL Genetics, die dus ook bij het onderzoek betrokken is. Die kan die genotyperingen uitvoeren. En eigenlijk hoe meer dieren SNP-data van bekend is, hoe beter we de genetische diversiteit in beeld kunnen brengen. Stel, er zijn bijvoorbeeld maar 4 dieren waarvan SNP-data bekend is, dan kunnen we niet zeggen over de hele populatie van dit is de diversiteit. Maar als we meer dieren hebben, dan kunnen we een goed beeld krijgen van wat is nu de genetische diversiteit in de populatie.
Daarom is het doel van KFPS, dat zullen we later in de avond ook toelichten, eigenlijk alle veulens vanaf 2023 SNP-data van te verkrijgen. En dat zijn ongeveer, worden er 3500 dieren veulens per jaar geboren. Dus eigenlijk 3500 veulens SNP-data in 2023 enzovoort. En stel we hebben van 3500 dieren SNP-data, dus van alle veulens in 2023, dan krijgen we dus een goed beeld van wat is eigenlijk de hele variatie in de populatie en in zo'n jaargang. Nou, die diversiteit, zoals ik zei, gaan we dus bepalen op dus die 80.000 SNP's, die merkers, van minimaal 3500 veulens. Hiermee verkrijgen we dus informatie over de inteeltstatus op basis van het DNA. Dan krijgen we ook informatie over de huidige genetische diversiteit. En daarmee hoeveel ruimte is er nog binnen de populatie om deze problemen op te lossen. Als dan de huidige genetische diversiteit is bepaald, gaan we naar de volgende stap. Dat is eigenlijk kijken naar de erfelijke mutaties die er spelen. Daarvoor hebben we dus eerst eigenlijk een rasspecifiek referentiegenoom nodig. Ik zal proberen het simpel te houden. Een genoom is een verzameling van alle genen in een dier. Dus eigenlijk, nou ja, wat ik zo net liet zien, alle chromosomen bij elkaar, dat is het genoom. En een referentiegenoom is dus het vergelijkingsmateriaal voor het DNA van elk individu. Zoals hier in het plaatje, het referentiegenoom wordt opgebouwd uit kleine stukjes. Dat komt samen en dan ontstaat er dus één groot referentiegenoom. En als er dan DNA van een dier beschikbaar is, dus bijvoorbeeld van een paard, dan wordt dat dus vergeleken met het referentiegenoom dat beschikbaar is. Waarom willen we dit doen? Het huidige referentiegenoom is van een volbloedpaard. En het DNA van een volbloedpaard en een Fries, dat verschilt heel erg. We weten sowieso dat het Friese paard verschilt heel erg in DNA met eigenlijk alle andere paardenrassen en ook met het volbloedpaard. En door een referentiegenoom te bouwen specifiek voor het Friese paard, kunnen we dus rasspecifieke variatie in kaart brengen. Zoals als dit bijvoorbeeld het oranje gedeelte het referentiegenoom is van het volbloedpaard en dat wordt dus vergeleken met een Fries paard, een individugenoom, dan kun je dus niet die rasspecifieke variatie in kaart brengen als dat niet aanwezig is op het referentiegenoom van het volbloedpaard. Maar stel dit referentiegenoom, dus het vergelijkingsmateriaal, is van een Fries paard, dan kunnen we dus ook rasspecifieke variatie in kaart brengen. Dat ons ook weer zou helpen met mutaties en de effecten daarvan op te lossen. Hoe gaan we dit verkrijgen? We hebben dan een bloedmonster nodig van één van de meest invloedrijkste hengsten. Die moet eigenlijk in leven zijn, omdat we een bloedmonster nodig hebben. En het zal een oudere hengst worden, omdat die oudere hengst al meer nakomelingen heeft in de populatie. Dus het meest representatief is voor de genen die spelen in die populatie. Of het nu de meest invloedrijkste hengst is of een van de 15, dat maakt verder niet uit. Dus dan hebben we eigenlijk een referentiegenoom, dus vergelijkingsmateriaal van één specifiek dier, een invloedrijke hengst. Maar om een hoge kwaliteit van het referentiegenoom te houden en dus ook iets dat representatief staat voor de hele populatie, voegen daarbij dus Whole Genome Sequence data van 50 stamboekhengsten toe. En dat houdt in dus dat we informatie van het hele genoom van 50 stamboekhengsten gaan toevoegen aan dat referentiegenoom. Zodat we eigenlijk een hoog kwalitatief en representatief vergelijkingsmateriaal hebben om DNA te vergelijken van de andere paarden. In tegenstelling dus tot die 80.000 SNP's, dat is genoeg voor de genetische diversiteit. Maar hiervoor krijgen we het hele genoom in beeld, wat dus belangrijk is voor dit referentiegenoom. Dit kost meer dan SNP-data, maar daarom gebruiken we het niet voor die genetische diversiteit te bepalen, maar gebruiken we het voor dit referentiegenoom. Dan gaan we naar punt 3 en dat is eigenlijk het detecteren van verborgen letale mutaties. Dat zijn dus schadelijke mutaties die niet levensvatbaar zijn. Dat kan bijvoorbeeld zijn dat een merrie een veulen vroeg verwerpt. Dat bijvoorbeeld een veulen doodgeboren wordt of na een paar dagen sterft. Maar het kan ook zijn dat de merrie niet eens drachtig is. Dat zijn meestal van die dingen. Je weet dat de merrie soms een veulen verwerpt, maar wat is nu precies de oorzaak daarvan? En dan gaan wij op zoek naar schadelijke mutaties die misschien de oorzaak daarvan kunnen zijn. Hoe gaan we dat doen? Dat gaan we testen op de afwezigheid van homozygote dieren.
Zoals al eerder verteld, een gen bestaat uit 2 delen. En hier weergegeven met de grote A 2 keer en de kleine a. Het kan dus zo zijn dat een paard 2 keer de grote A heeft, of 1 keer de grote A en de kleine a, of een keer de kleine A en de kleine a. En stel dat dit kleine a'tje, dus dit allel, dat dit schadelijk is en dus zorgt voor een letale mutatie. En meestal komen die letale mutaties pas tot expressie als zowel het dier beide schadelijke allelen bezit, dus in dit geval kleine a. Als dit letaal is, dan is het niet levensvatbaar, dus komt het ook niet in de populatie voor. Daardoor verwachten wij bij deze letale mutaties dat voor een bepaald gen deze kleine a nooit voorkomt. Hoe gaan we dat doen? Ook weer met die genotype data van die 80.000 merkers. En hoe meer dieren we genotyperen, hoe groter de kans is dat we iets vinden. Stel we hebben bijvoorbeeld 10 of 100 veulens beschikbaar en daar hebben we SNP-data van. Dan kan de kans best groot zijn dat we gewoon per toeval nooit een dier genotyperen met die kleine a, dus die 2 schadelijke allelen op een bepaald gen. Maar stel we hebben die 3500 veulens minimaal van 2023, dan is het heel aannemelijk dat als er nooit een kleine a voor een bepaalde gen voorkomt, dus nooit dat homozygote dier voorkomt, dan is de kans best groot dat als je dat over een hele jaargang niet vindt, dat dat niet levensvatbaar is. En daarbij geldt ook hoe meer dieren we kunnen genotyperen, hoe groter de kans is dat we iets kunnen vinden. En als we iets hebben gevonden, dan kan dus VHL Genetics, onze Dr. Van Haringen laboratorium, kan dus genetische tests ontwikkelen en dus merkers op die 80.000 SNP's zetten, om te testen, zodat het Friese paard getest kan worden op die letale mutaties. En dat wordt dan net zo'n test als bijvoorbeeld voor het waterhoofd- en dwerggen, als dit monogeen recessief is. Oh. Daarnaast willen we dus de huidige status van de bekende en dus de ontdekte verborgen erfelijke gebreken in kaart brengen. Daarbij willen we dus de frequenties van alle bekende en verborgen gebreken in kaart brengen. De bekende gebreken zijn dus het waterhoofd, het dwerggen, maar ook de slokdarmverwijding en aortenruptuur zullen hierin mee worden genomen. We verwachten namelijk dat tegen de tijd dat we bij dit punt zijn, dat de genetische achtergrond van die gebreken ook bekend is. En dus ook gaan we frequenties schatten van verborgen gebreken als wij die vinden. En we willen dus kijken, zijn die schadelijke allelen nu gelinkt aan bijvoorbeeld positieve eigenschappen, die bijvoorbeeld in het fokdoel staan. Presteert bijvoorbeeld de Friese drager van het waterhoofdgen beter in de sport? Dat heeft natuurlijk ook invloed, dat als je zegt we willen selecteren tegen het waterhoofdgen, wat doet dat eigenlijk met de vooruitgang in de sport in de Friese paardenpopulatie? En we weten dat de meeste afwijkingen in het Friese paard zijn bindweefselaandoeningen. Dat heeft met het collageen te maken. En daardoor willen we dus ook kijken, is er een link tussen die bepaalde afwijkingen? Zijn ze gelinkt aan elkaar? En daarmee bijvoorbeeld kijken naar, is de ernst van de afwijking, is dat erger als een Fries er meerdere bezit? Dus is bijvoorbeeld slokdarmverwijding, komt dat in ernstigere mate voor als bijvoorbeeld de Fries ook drager is van het waterhoofdgen? En als we dan al die informatie bij elkaar hebben, dan kunnen we dus iets van een plan opstellen van hoe gaan we hiermee om. Hoe wordt het uitgevoerd in het fokprogramma in de toekomst? We gaan dan eigenlijk het DNA-profiel bepalen van het paard met dus die 80.000 SNP's. En dan kunnen dus op die 80.000 SNP's kunnen specifieke merkers worden geplaatst om te testen voor erfelijke gebreken. Dus er hoeft er niet meer apart worden getest voor waterhoofd en dwerggen, maar dat kan dus met die SNP-data. En ook als er dus nieuwe erfelijke gebreken worden ontdekt, of bijvoorbeeld voor slokdarmverwijding of voor een verborgen letale mutatie, kan dat worden toegevoegd op die 80k SNP-data. En als we dat dus van een paard hebben, kunnen we precies zien van oké, dit paard heeft deze erfelijke gebreken. Ook is die 80k SNP-data belangrijk voor de genetische diversiteit, want met die diversiteit daar kunnen we genetische vooruitgang boeken en daarbij kunnen we dus ook selecteren tegen erfelijke gebreken. En we kunnen dus op basis van dit DNA-profiel kunnen we de inteeltstatus berekenen op basis van DNA in plaats van op stamboominformatie, wat dus accurater een inteeltpercentage zou weergeven.
Nou, als we dus al die informatie bij elkaar hebben, dus de frequenties, en we weten of de mutaties gelinkt zijn aan elkaar of niet en wat er allemaal speelt in de Friese populatie, dan willen we dit graag oplossen binnen het Friese paardenras. Maar ja, daar hebben we een soort van routekaart nodig, want waar leggen we de focus op? Simpelweg selecteren tegen alle genetische afwijkingen tegelijkertijd is niet mogelijk. We weten namelijk dat er meerdere erfelijke gebreken aanwezig zijn. En stel de frequentie van één erfelijk gebrek is 5%. Als je dan alle dragers, dus alle paarden die één zo'n allel hebben, verwijdert van een populatie, is dat 34% verwijdering van de hele populatie. Maar dit geldt nog maar voor één gebrek en we weten dat er meerdere gebreken spelen. Dus stel je wil alle dragers en alle gebreken zo uitvoeren. Daar hou je in principe bijna geen populatie meer over. Dus daardoor willen wij kijken op basis van prioriteit van selectie, op basis van de ernst en de frequenties van de erfelijke afwijkingen. En ook hoe ze met elkaar gelinkt zijn, willen wij dus een prioriteit opstellen. Oké, hier moeten we eerst op selecteren, dan gaan we daarop selecteren enzovoort. En daarbij willen we dus ook de genetische diversiteit behouden. En ja, dat is ons plan. Yes. Zijn er vragen?